god, het is weer zo wiet. De drang naar huis ben ik kwijt. De nacht is mijn kompas, hoewel dat niet de afspraak was. Ik kan er niks aan doen, het overkomt me gewoon. Mijn principes zijn gegaan, maar hebben mij hier laten staan. Verstand, ver van u stel de bladen in. En weet dat ik